Honderden boeren kwamen juist naar de geerkomsten van Wetenschap Friesland uit protest in de voornomen tariefsverheging van meer dan 15% in één keer. Hoeveel mensen en boeren denk je dat je erin kan winnen? Oh, 400 beste man. Dus, maar... Het zei wel wat over wat je hem vindt, dat je hem echt leuk bent hier hoor, hè? Ja, nou, ken ik het hoor. De beurs is leeg en ze willen alleen maar meer hebben. Ja. Wat tijd voor Robin Hood, denk ik, was. Wat voel je van de geerkomsten zelf, van de vergadering? De geerkomsten zelf, heb ik mij nog zegt op. Ik weet wel van, ik ben blij dat we zijn gezind je binnen en dat de boodschap duidelijk is. Ik heb met heel veel gepraat vanavond, maar in de toonzetting. En ook dat mensen de ernst heel duidelijk in hun bewoording naar ons kenbaar maken dat ze kunnen het haast niet meer betalen. Rentabiliteit op de bedrijven, de onduidelijkheid in de regelgeving. Denk maar even aan het stikstofdossier. Soms de continu vraag vanuit de maatschappij, we moeten naar andere verdienmodellen. Dat geeft heel veel onzekerheid. En al die zaken gestapeld, dat geeft de onvrede die ik vanavond heel duidelijk gevoeld heb. Boerenorganisatie LTO liet Joert in een reactie weten dat het voorstel van Wetenschap Friesland op een boetegewoon ongelukkig moment komt. De boeren hebben op dit stuit de handen vol onder stikstof- en fosfaatprobleem. Daarom vreeg het LTO het wetenschap om de tariefsverheging in stappen terug te vieren. Over 2 weken neemt het wetenschap een definitief besluit over de verheging.